Zoals de familie Kooistra op een jouwer. Justermiddag had dieven haar een huis ooral hellen en kostbare sieraden stellen. Het is al de tweede keer dat er inbrutsen wordt bij de Kooistra's. De dieren binnen via de achterkant van het huis binnenkwamen. Goed kun je altijd wel wegkepen, maar ik vind dat verschrikkelijk dat je niet door het huis wist hebt. Dan alles op de kop en alle laden niepen en alle kosten leegscoren. En alle van die lietse dwaskes opziekje dat er spul in kon. De inbraak op Jouwer is geen uitzondering. De laatste weken hadden sieradieven op tolverplakken in vooral Zuid-Friesland tastlijn. Op het Jereveen zelfs maar een buurt van duizenden euro's. Je kan haast wel spreken van een trend. Nou, wat zij doorgaan zie je eerst op voorverkenning. Om te zien van, waar kunnen we onze slag slaan. Nou, dat gebeurt meestal oerdij. Als je in de wenning binnen, ja, dan ga je heel snel te werken. Dan wordt alles door de kop hellen. En er is zwaar kostjes, maar ik op de slipkamer, de kosten worden teruggezocht. En dan ben je voornamelijk uit op sieraden. De politie roept mensen dan ook op om extra weg te wezen. Zo konden er voor een week ook op Jouwer al 4 dieven aangehouden worden na een tip van een omwender. Nou, als je verdachte situaties zorgt, bel je onmiddellijk 112. En schreeuw ik kentekens op van verdachte auto's en signalementen van personen. Dat vinden wij heel interessant. Dus twijfel je net en bel je gewoon gelijk maar je alarmnummer 112. Wat voor gevoel heb je dan? Ik al om de tweede keer is dat de BMI brutsen. Ja, maar dat willen we haast wel vergeten. Dat willen we even leent. En dan denk je, het wordt wel net weggebeuren. Maar ja, misschien zie je wat oudere mensen op, ik weet het ook niet, ja. Dat ze dat kwartiet jongen hebben.